Goeiedag. In deze video wil ik jullie samen met mijn collega Marie Voelkel iets vertellen over de eikenboom. Waarschijnlijk kan je het nu niet meer voorstellen, maar vroeger was Europa bedekt met heel veel eikenbomen. En langzamerhand zijn die allemaal gekapt voor de scheepsbouw, voor de huizenbouw en om meer ruimte te maken voor de mens. Het is een hele krachtige boom, de eik. Hij kan meer dan 30 meter hoog worden en hij kan wel 1000 jaar oud worden. En van zijn kracht en energie kunnen wij mensen profiteren. Maar je moet wel weten hoe je er gebruik van maakt. Want de eikeltjes bijvoorbeeld, die kunnen wij niet eten. Die kunnen wij gewoon niet goed verteren. Maar vroeger wisten mensen wel dat die heel waardevol waren. En dan gaven ze ze aan de varkens, waardoor het vlees van de varkens een betere kwaliteit kreeg. En zo konden mensen toch nog profiteren van de voordelen van de eik. Maar later ontdekten ze dat de eikeltjes heel veel looistoffen bevatten, tannine. En die looistoffen die lossen op in water. En op het moment dat je dan eikeltjes spoelt en weekt, dan kun je op die manier die looistoffen verwijderen. En dan konden de eikeltjes wel ingenomen worden. Nou, Marie laat in deze video zien hoe zij dat op een hele eenvoudige manier doet. En verder gaat zij in deze video de klemtoon leggen op de uitwendige werking van de eik. Maar ook zal ze jullie onder andere kennis laten maken met de eikhaas. Dat is een zwam die soms onder een eik groeit. En ik zie jullie straks terug om te vertellen bij welke klachten je de eik kan innemen en hoe je dat kunt innemen. De eik, de koning van de bossen. En de eik is een van de meest stoere planten die je zou kunnen vinden. Ik ben geboren in een huis uit 1334 en prachtig aan de bovenkant allemaal balken van eikenhout. Hier heb ik de zomereik. Het is nu nog, we zitten nu in september, net aan de vroege kant om de eikels te oogsten. Voor de geneeskracht gebruiken we eigenlijk de bast van de jonge twijgen en ook wel het blad wordt gebruikt en dan vooral voor uitwendige doeleinden. En die uitwendige doeleinden, dat zijn de samentrekkende werking die het blad en de eikels hebben, de tannine en bitterstoffen. En die samentrekkende werking, dat is fantastisch natuurlijk voor mensen met huidklachten. En daarbij denk ik ook aan bijen en andere huidklachten waar je niet vrolijk van wordt. Of ook zweetvoeten, wat ook geen prettige hoedanigheid is. Hoewel je dan niet bij de oorzaak bent, oorzaak en gevolg, is het toch zo dat het ondersteunend en heel aangenaam kan zijn om een bad te maken, een zitbad bijvoorbeeld, van eikenblad en met name ook de schors van de eik. Ook oogcompressen worden er wel van gemaakt. En een compress is niets anders, in dit geval mooi als oogcompressen, maar gewoon een zakdoek of een washand die je gebruikt op een plek waar je iets nuttigs zou willen hebben, een ontsteking zou willen remmen, want het is een krachtige ontstekingremmer. Dan de eikeltjes zelf. Sinds de oorlog kennen wij eikeltjeskoffie. Je wacht tot de eikels afvallen en al een beetje bruin worden. Daar heb ik hier nog een voorbeeld van verleden jaar. Dit zijn de eikels die in de beek gelegen hebben. Ik doe dat dan in een zakje en dan leg ik dat met zak en al, bijvoorbeeld een week, 4 dagen, in dat prachtige, heldere, 1000 jaar of miljoen jaar oude bronwater wat hier uit de grond komt. Daarna, als het daar een week ingelegen heeft, dan kun je de eikels pellen. En als je die eikels pelt, dan hou je dit over. Je zou het ook een beetje versnellen kunnen door het te koken. De eikels te koken en daarna de bast eraf te halen. En je houdt dit over en dat heeft een notenachtige smaak.
Nog steeds zitten hier veel looistoffen in, dus niet iedereen kan het heel goed verdragen. Ik vind het persoonlijk heel erg lekker, want ik houd van die bittere toets die aan het eten toegevoegd kan worden. En als je het heel grof maalt, gewoon in een ouderwetse koffiemolen of zo'n apparaatje waar je 3 keer op moet drukken en dan is het gemalen of ja, verzin iets. De meeste mensen hebben wel maalapparatuur in huis. En wat krijg je dan? Eikeltjes meel. En van eikeltjes meel kun je eikeltjes koffie maken en ook eikeltjes cacao. Want het is buitengewoon aromatisch. En door aan dat meel een tweede meelsoort toe te voegen, zou je daar ook koekjes van kunnen bakken. De looistoffen uit de eik hebben een samentrekkende werking. En dat komt heel goed van pas wanneer iemand heel veel vocht vasthoudt. Dan, je kunt het een beetje vergelijken met een natte dweil. Als je die samenknijpt, dan komt er vocht uit. En dat doen die looistoffen ook in het lichaam. Maar die looistoffen kunnen er ook voor zorgen dat de slijmvliezen die je bijvoorbeeld hebt in je holtes, bij verkoudheid, als die opgezwollen zijn, dat die ook kunnen slinken. En daardoor kun je de eik gebruiken bij verkoudheid met veel vocht en slijm. Maar die looistoffen die kunnen ook van pas komen in het spijsverteringsstelsel. Als iemand bijvoorbeeld last heeft van diarree, dan kunnen die samentrekkende stofjes die kunnen ervoor zorgen dat de diarree stopt. En wanneer iemand wonden heeft aan zijn spijsverteringsstelsel of zweren, dan kan die samentrekkende werking ervoor zorgen dat het sneller geheeld wordt. Alleen, sommige mensen ervaren ook een irriterend gevoel op het moment dat ze iets van de eik innemen. En daarom wordt gezegd, bij de eik is maatwerk voor inname nodig. En begin met een hele lage dosering en kijk hoe je erop reageert. En eventueel moeten er naast de eik andere kruiden gebruikt worden die de mogelijke nadelen opheffen. Want door die samentrekkende werking in het spijsverteringsstelsel kan bijvoorbeeld ook de stoelgang iets vertragen. Nou, op het moment dat je dan kruiden ernaast gebruikt die dat weer opheffen, dan kun je toch profiteren van de eik, maar heb je er geen last van. Als je niet zoveel verstand hebt van kruiden, dan kun je misschien naar een kruidenwinkel gaan om te vragen of zij jou daar een persoonlijk advies willen geven. Want de eik heeft gewoon fantastische eigenschappen om in te nemen voor de mens. Alleen ja, er is wel wat maatwerk nodig. Want hij bevat bijvoorbeeld heel veel mineralen. En mineralen hebben een versterkende werking. En je kunt het misschien onthouden als je denkt aan eikenhout, wat heel hard en stevig hout is. Want de eik kan helpen om jouw botten te versterken. Het is een van de beste kruiden bij botontkalking, maar ook bij pijn in de botten. Maar het is ook goed voor het gebit, voor de gewrichten, voor de spieren en dergelijke. En daarnaast is de eik ook heel goed voor de schildklier. En het bijzondere is dat je dan niet hoeft te weten wat er aan jouw schildklier mankeert. Want deze boom heeft een intelligentie en die communiceert met jouw lichaamscellen en die doet wat er nodig is. Dus of jouw schildklier nu te snel gaat of te langzaam of hij is ontregeld, de eik die kan daarbij helpen. Dus het is natuurlijk wel raadzaam dat je niet in één keer medicijnen aan de kant legt en overgaat op de eik. Doe dat wel in overleg met een deskundige als je dit wilt gebruiken. En verder is de eik ook heel goed voor het hormoonstelsel. Het kan helpen bij menstruatieklachten, bij overgangsklachten. Maar ook kan de eik helpen bij problemen met de vruchtbaarheid, zowel bij de vrouw als bij de man. En daarnaast werkt de eik ook nog op het zenuwstelsel. Die versterkende werking die hij op de botten heeft, heeft hij ook op het zenuwstelsel. Hij maakt je krachtiger van binnen. En bij stress, bij zenuwachtigheid of bij slapeloosheid, daarbij kun je allemaal denken aan die eik. Nou, hoe neem je hem dan in? De meeste kracht zit in het voorjaar in de bast van de jonge twijgen. Die worden dan geschild. En die schillen, daar wordt of tinctuur van gemaakt. Dan wordt het in alcohol opgelost. En dat kun je kopen bij de betere drogist. Of je kunt er thee van maken. Dan wordt het in stukjes geknipt of gesneden. En je kunt ook thee maken van het blad, van het groene blad. Mooie bladeren.
En je neemt dan ongeveer een theelepeltje van de bast of van het blad per kopje water. En dat breng je langzaam aan de kook. En dat laat je even een paar minuten koken. En dan laat je het even staan, een paar minuten, en dan zeef je het en dan kun je het opdrinken. En om eraan te wennen, wordt wel aangeraden om het eerste kookwater weg te gooien. Of aan je planten te geven. En dan met diezelfde kruiden nog een keer een thee te bereiden. En om dan die te drinken. Om zo jouw lichaam langzaam aan die eik te laten wennen. En ja, het blad is dan wel veel milder dan de bast. Dus je kunt ook gewoon beginnen met het blad. Wanneer je thee maakt voor uitwendig gebruik, kun je de dubbele dosering of de driedubbele dosering gebruiken. Nou, als je medicijnen gebruikt of je bent ernstig ziek, is het raadzaam om altijd even te overleggen met een deskundige of het verstandig is om die eik daarnaast te gebruiken. Kinderen mogen ook eik gebruiken, maar dan gebruik je een lage dosering. En vroeger gaven ze kinderen die een zwakke weerstand hadden, die gaven ze in de ochtend vaak eikeltjespap. Of ze maakten pannenkoeken die gemaakt werden van eikeltjesmeel. Bij veel kruiden is nog geen uitgebreid onderzoek gedaan naar de combinatie kruiden en zwangerschap en borstvoeding. En daarom wordt over het algemeen afgeraden om dan kruiden te gebruiken. Van de eik is wel bekend dat die na de bevalling het herstel kan bevorderen en verspoedigen. Vrouwen kunnen dan in bad met eikenthee, gemaakt van de bast of van het blad. Want het voorkomt infecties en door die samentrekkende werking kunnen wonden sneller helen. En het schijnt dat ook alles weer eerder op zijn plek is. Wanneer je goed op de eik reageert en het past goed bij je, dan kun je een intensieve kuur volgen door 2 of 3 keer per dag iets van de eik in te nemen. En het kan even duren voordat je iets merkt, dus geef het niet te snel op. Maar op zich is dat geen probleem, want de eik mag je voor een langere periode achter elkaar gebruiken. Nou, er is nog veel meer te vertellen over de eik. Ik laat het hierbij. Maar Marie die gaat jullie nog wat andere interessante informatie vertellen. Nu heb ik hier ook apparaten staan, nog vanuit, ik denk, de Tweede Wereldoorlog. En als je het apparaat ziet, dan zie je daarin worden de eikels of andere granen met een gesloten deksel, zodat het aroma behouden wordt. Dan ga je langzaam de eikels, de granen, de noten, zou ook kunnen, roosteren. En dan is het hier het roerwerk. Ik moet zeggen, ik denk dat die na 1945 niet meer gebruikt is. Eik is een hele krachtige, stoere boom. Struik als je een jonge plant hebt. Zo af en toe zaait hij zich uitbundig uit. En als hier op het terrein een eik moet sneuvelen en die heeft nog mooi blad, zoals je hier ziet, dan is het leuk om daar een decoratieve krans van te maken. En het meest bijzondere is dat eikenblad ruikt zo ontzettend lekker. Als je zo'n krans in je huis hebt hangen, je ruikt de natuur. En het is toch bizar, eiken. Het staat overal om je heen. En dan komt weer een van de one-liners. Het ligt voor je voeten om op te rapen. Je moet alleen wel weten wat je ermee kunt doen. Dit is een boom van de Hoge Veluwe, die ik ooit kocht op een marktje op de Hoge Veluwe met leuke dingen. En ik had een broodplank nodig. En ik dacht, als ik een broodplank heb, dan wil ik een goede, degelijke, eikenhouten of beukenhouten broodplank hebben. Want wij weten van broodplanken dat ze van eikenhout en beukenhout in beide gevallen buitengewoon desinfecterend zijn. En bijzonder is dat ik er ook altijd les over geef, dat ik kan vertellen dat een slager vroeger, als hij met vlees bezig was, en misschien kunnen mensen zich dat nog herinneren, dat ze zo'n hakblok hadden en dat was of van beukenhout of van eikenhout. En dat was van nature
desinfecterend. Moet je voorstellen, bij temperaturen zoals we nu vandaag hebben, want het is een hele warme dag, dat je daar vlees moest verwerken, hoe gevaarlijk dat in die tijd kon zijn. En dan werd 's avonds zo'n hakblok schoongemaakt met zout, wat ook desinfecterend is. Onze voorouders, die waren echt zo gek nog niet. Die wisten hoe de natuur zijn super geneeskrachtige dingen maakte. Natuurlijk is het wel zo bij de geneeskracht, altijd eerst weten waar iets niet goed voor is, pas dan samen met een therapeut iets gaan gebruiken om te verwerken. Aan de voet van de eik, als er nog levende sapstroom in zit, soms na een storm, vind je ook paddenstoelen die verrukkelijk zijn om te eten. En dat is de eikhaas. En de eikhaas is echt een mooie paddenstoel, maar met paddenstoelen eerst heel zeker weten dat die eetbaar is. En bossen leegroven met van alles en nog wat, dat is niet de bedoeling, daar gaan we niet voor. Bijzonder is aan paddenstoelen dat die vaak in symbiose met een boom leven en de opruimers in de natuur zijn. Dus die zorgen dat onze bomen en bossen niet ziek worden. En voor mensen zijn paddenstoelen ook heel erg gezond. Hier wordt regelmatig een les gegeven over medicinale paddenstoelen door deskundigen die daar dan verstand van hebben. En vaak gebruik je dat als supplement. Dat kun je bij fytotherapeuten en orthomoleculair therapeuten weer halen. Die paddenstoel, als je hem culinair verwerkt, dan heb je de 5e smaak, dat noemen wij umami. En die heeft een krachtige, versterkende werking, een beetje als bouillonpoeder, maar dan zonder de narigheid die wij vaak in de bouillonpoeder stoppen.